In 1813 werden wij bevrijd. Sindsdien was Nederland een koninkrijk. Het koninkrijk werd ons zodanig verrijkt dat democratie en recht kwam destijds. 200 jaar koninkrijk, zingen we nu in onze tijd. Moet je eens kijken wat we hebben bereikt, wat we hebben bereikt, wat we hebben bereikt. 200 jaar koninkrijk, zingen we nu in onze tijd. Moet je eens kijken wat we hebben bereikt, wat we hebben bereikt, wat we hebben bereikt. Maar wat vieren we dan eigenlijk precies?